je weer kijkt naar een nieuwe video van Birista. Ook vandaag ga ik weer een bier samen met jullie proeven. Deze keer hebben we gekozen voor een echte klassieker. Ik denk niet dat er iemand is die de Cezel Dupont niet kent. Het is natuurlijk een Belgisch bier, gebrouwen door Brasserie Dupont met, even spieken, 6,5% alcohol. Cezel is natuurlijk het Franse woord voor seizoen en dat is dan ook waar hij zijn herkomst vindt. Cezolbieren werden in de winter gebrouwen door boeren, zodat ze in het oogstseizoen weer door de arbeiders gedronken konden worden. Ondertussen is daar natuurlijk alweer een hele verandering in gekomen, maar dat is wel leuk om te weten. Daar vindt Cezol zijn herkomst. Cezolbieren worden natuurlijk gekenmerkt door de wat meer kruidigere smaak en wat meer hoppige smaak, want ja, er zit gewoon meer hop in. De seizoenboeren hebben vroeger een aantal criteria opgesteld waaraan seizoenbieren moeten voldoen. Ze moesten in een bepaalde streek gebrouwen worden, maar ook goed doorslestend en amberkleurig zijn. Nou ja, daarnaast ook goed gekruid en hoppig en zo zijn er nog een aantal punten waar de seizoenbieren aan moesten voldoen. Iedereen kreeg wel de ruimte om twee van deze criteria net even een andere twist te geven. Dus dan kon het seizoenbier bijvoorbeeld ook buiten de provincie gebrouwen worden. Nou, we gaan eens even beginnen. Kijken of die al aan een van de criteria natuurlijk voldoet. De amberkleurige kleur. Dus we gaan hem even openmaken. Uh-oh. Oké, we kunnen verder. Even opnieuw proberen. Cezolbieren zijn dus bieren met een hoge gisting en ook nog nagisten in de fles. Dus vandaar geeft ook wel een beetje aan waardoor die nu nog zo door blijft gaan. Hele mooie kleur. Zoals je ziet, vrij licht amberkleurige kleur. Het schuim is heel fijn, de bubbeltjes zijn heel klein. En ik denk dat als ik hem even zou laten staan, dat hij ook wel aardig in zou zakken. Maar dat hoeft natuurlijk niet. Wat ik al zei, hij is redelijk helder, maar toch ver weg ook wel wat troebel. Ik kan er niet helemaal helder doorheen kijken zoals bijvoorbeeld bij een pils wel zou kunnen. Nou is het natuurlijk logisch, aangezien hier natuurlijk ook veel kruiden en hop aan toegevoegd is. Gaan we eens even ruiken om te zien of het al naar boven komt. Sterke hopgeur. Heel lekker. Wat ik vooral ook wel in de ondertoon ruik is toch een beetje karamel, dat zoetige. Maar daarnaast ook het bittertje dat gelijk naar boven komt. Ik denk wel aan de intensiteit zeg maar, van de geur te merken, dat je ook echt wel gaat proeven dat die bitter is. Dus laten we dat maar eens doen. Smakelijk. Proef direct die bitterheid. Lekker. Het is echt een aanvulling hier in het bier. Je proeft heel veel verschillende smaken qua kruiden, ook wat zoetigheid en ook echt wel dat bittertje. Lekker hoppig ook wel. Ik moet zeggen dat die hopsmaak waarbij dit bier altijd wel heel erg aanspreekt. Omdat ik altijd bang ben dat die kruidigheid een beetje overneemt. Dat is bij de Cezon Dupont dus echt totaal niet het geval. Het is echt een heel fijn bier. Hij drinkt heel makkelijk weg. Een heel smaakvol bier. Omdat hij echt wel verschillende nuances van verschillende smaken in zich heeft. Wat ik ook wel heel erg merk is een vrij droge smaak achter in mijn mond. Ik heb wel een vrij droge nasmaak, maar ik moet zeggen dat het me niet stoort. Ik denk dat als dit bier echt lekker op temperatuur is, dat hij ontzettend goed smaakt op een fijne dag of als je druk hebt gehad, is het echt een heel fijn biertje om aan de ene kant mee te genieten, maar aan de andere kant ook te ontdekken, doordat dus al die verschillende smaken erin zitten. Als ik hier iets bij zou moeten eten, zou ik denk ik gaan voor iets van geitenkaas misschien wel, een salade met geitenkaas of een salade met tonijn, om te zorgen dat die balans er weer in terugkomt. Maar aan de andere kant denk ik ook dat een gerecht met vis heel lekker smaakt. Ik zei natuurlijk al tonijn, maar dat is dan meer in een salade zoals ik het zou bedoelen. Een gebakken visje met lekker wat groenten, denk ik dat heerlijk smaakt bij dit bier. Dus voor nu zeg ik nog even proost en ga je hem proeven? Drink smakelijk! Doei!